Ik ga nu de wethouder introduceren. Die gaat de officiële opening verrichten van onze Tesselweiders en Beesteren. Heer Marnix Noorder. Jongens en meisjes en dan dames en heren. Want het is natuurlijk toch een beetje voor de jongens en meisjes dat we hier zijn. Maar ik doe toch even een heel klein stukje, het officiële stuk. En dat is dat we het gaan openen. Ik ga jullie straks een klein beetje behelpen. Maar eigenlijk wil ik het heel kort houden. En de grote mensen, een paar volwassenen die hier achter zitten, die het allemaal hebben georganiseerd, ontzettend bedanken. Want het is samen met scholen, maar ook samen met wonersorganisaties, samen met de mensen van de Beestenboel, samen met de speeltuincommissie, in goed overleg. Op hun initiatief en hun voorstel is het allemaal gerealiseerd. En dat vind ik gewoon hartstikke goed en hartstikke leuk. Dat betekent dat het niet een Haagse speeltuin is, maar een Duindorpse speeltuin. Dat het niet een Haagse beestenboel is, maar een Duindorpse beestenboel. En een Tesselse pleinbeestenboel, of hoe je het ook wil zeggen. En dat is denk ik de beste beestenboel die er is. We beginnen met 10 en dan allemaal. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. En daar gaat hij! Ze zijn geopend! Ja, leuk. Het is best wel groot. Het klimrek. Het ziet er ook heel leuk uit. Nee, de hele speeltuin is gewoon leuk. Alles, de klimrekken, de schommel, alles staat er gewoon leuk. Leuk, deze touwen, dat je erop kunt klimmen. Ik ben in ieder geval blij dat deze speeltuin er nu is. En het is een samenwerking tussen de speeltuincommissie, het pretpunt, de scholen, ons centrum, wijkberaad en allerlei vrijwilligers. En het is gewoon een verrijking voor de wijk. Ik hoop dat er iedere dag gebruik van wordt gemaakt zoals er nu van gebruik gemaakt wordt. Gewoon een feestje. Ik ben mevrouw Kuiper, ik woon in Uitenjoog. En ik ben hier voor naar de kleine kindertjes aan het kijken. De nieuwe speeltuin, hij is geweldig. Ik ging ook wel eens naar die oude speeltuin met mijn achterklein kind. Maar deze is veel mooier, veel uitgebreider. Ja? Ik ben er heel tevreden mee. En komt u uit Duindorp? Ik was in Duindorp gewoond, tot 5 jaar geleden. Ik ben naar Uitenjoog gegaan. Ja, was het toen ook zo'n mooie speeltuin? Nee, toen was het niet zo mooi als nu. Nu is die wel mooier, veel groter. En wat speelde u vroeger? Waar? Als kind? Als kind zelf? Ja, toen had je nog niet zoveel. Ja, het O-blok had je toen. In de Tolenstraat. Daar gingen we dan wel eens heen, in het O-blok. En toen mijn kinderen gingen daar ook over in. Mijn zoon is nu 54, kon wat leuk zingen. Zoveel prijzen gewonnen. Hij begon al met 11 jaar in de oven. En had de eerste prijs. Ja, hij zingt nu nog heel mooi hoor. Maar ik vind het ook hier zo mooi geworden. Die kinderen die genieten hier. Ik ga niet met vrouw vertellen waar zijn mama is. Heel leuk is. Omdat er ook soms gevaarlijke dingen zijn. En dacht ik daar ook gewoon op durf. Ja, zoals wat gevaarlijke dingen? Nou, dit vind ik wel een beetje gevaarlijk, om die bovenletten, daar zo. En verder vind ik niks meer. Ik vind dit ook